Hallo en welkom bij een nieuwe Klix video workshop. Vandaag ga ik het hebben over de gloednieuwe Google Maps die binnenkort publiek verkrijgbaar is, maar die iedereen nu op dit ogenblik al kan testen als hij dat wil. Nu, de nieuwe Google Maps, van zodra je daar een uitnodiging voor krijgt, die kun je aanvragen via Google, dan krijg je na een dag of twee, drie de uitnodiging om het nieuwe Google Maps te proberen. Nu, binnen dit en een aantal weken verschijnt Google Maps sowieso ook publiek, dus het zou goed kunnen als u deze video-workshop beluistert en bekijkt, dat u standaard al in de nieuwste Google Maps zit. Nu hier in dit geval, omdat het nog een testfase is, moet ik het hier manueel inschakelen. Dus dan klikken we hier op nu inschakelen. Klikken we hier op map openen en van zodra we dat hebben gedaan, zitten we standaard in de nieuwe versie. Zoals je kunt zien, je kunt hier een rondleiding volgen als je wil. Ook belangrijk, je kunt hier teruggaan naar de klassieke versie van Google Maps. Mocht je bijvoorbeeld toch niet direct je weg terugvinden, je wilt toch nog voor een snelle opzoeking de klassieke versie gebruiken, dat kan nog steeds. Nu, we gaan dat hier wegklikken. Dus als je kunt zien, een volledig open vlak. Google heeft het volledig opengetrokken. Er is hier geen zijbalk niet meer. Dus alles is voor één grote kaart, met hier en daar enkele snelkoppelingen. De belangrijkste vind je hier onder aarde. Als je hierop klikt, krijg je automatisch de satellietweergave van alles. Nieuw is dat hier ook automatisch enkele belangrijke onderdelen van Street View opstaan. Dus ik heb hier nu gefocust op de stad Kortrijk. En alles wat dat hier binnen dit beeld valt, dat zijn verschillende bezienswaardigheden waar je naartoe kunt. Ideaal als je bijvoorbeeld ergens op vakantie wil gaan, je kent het daar niet echt, dan kun je gewoon op deze manier alles toevoegen. Klik je hierop, dan word je automatisch in Street View hier getoond en dan kun je hier, zoals je wil, dit is nu gewoon een foto. Maar als we dan terug naar de kaart gaan, dan zien we de klassieke manier. Nu, elke zoekopdracht die je vooraf gedaan hebt gaat, die verschijnen hier ondertussen. En volledig nieuw is ook het standaard vakje van navigeren hieronder. Dus stel dat wij bijvoorbeeld naar Jonquière willen gaan. Dat is een gezellig stadje in Zuid-Frankrijk. Dan kun je kiezen routebeschrijving. Verschijnen ook automatisch foto's, Street View en ook bijvoorbeeld een gebied verkennen. Stel dat dit bijvoorbeeld jouw vakantieplaats is, dan kun je vooral al kijken welke restaurants zijn er, cafés, bars in de buurt. Maar uiteraard moet je er eerst ook wel geraken. Dan kies je routebeschrijving en dan kun je kiezen van waar we zullen hier vanuit Minok zelf vertrekken. En dan krijg je direct een volledig overzicht met de totale duur, de afstand en ook eventueel extra info. U doorkruist Luxemburg, er zijn autosnelwegen waar er tol moet worden betaald. En dat zijn ook alternatieven die hier tussen staan. Dus de alternatieven worden hier geschreven. En zie je ook op de kaart zelf. Dus als je die aantikt, dan wordt die op deze moment weergegeven. Ook verkeer, wordt automatisch rekening mee gehouden, is vergelijkbaar met de oude versie van Google Maps. Alleen is het nu iets overzichtelijker geworden, is er niet de opdringerige linkerzijbalk. Wil je graag een uitgebreid verslag, dan kun je hier op stapsgewijs klikken. En dan kun je echt volledig zien waar moet ik overal zijn. Wat zijn de verschillende afstanden per onderdeel. En eventueel, als u dat wil, kunnen we ook gewoon via het openbaar vervoer om te wandelen of om te fietsen. Nu, in dit geval is de afstand wel behoorlijk indrukwekkend, dus om dit te fietsen, zoals je kunt zien, 59 uur, dat kan het tellen. Ook bij het openbaar vervoer, over deze afstand wordt er voorlopig geen routebeschrijving gegeven, omdat die afstand veel te groot is om dat te kunnen doen. Stel dat we nu bijvoorbeeld naar Putten zouden gaan, dan krijg je hier automatisch een klein kaartje te zien wat de openbare weg is. En dan kun je ook in verschillende onderdelen zien waar dat je overal naartoe moet, met de trein of met de bus. En dan zie je hier ook in verschillende tijdschema's. Dit is volledig nieuw.
Dus in volledige tijdschema's kun je effectief zien van wanneer kan ik vertrekken, waar heb ik een overstap. Dan kun je automatisch de best mogelijke verbinding kiezen. Hier kun je ook aanduiden bus, metro, trein, tram. Zoals je zelf wil. Wil je hier terug uitgaan, dan klik je op volledige kaartweergave. Om de navigatie te stoppen, klik hier op het kruisje en dan kom je terug op de standaard kaart. Stel dat je bijvoorbeeld zegt van we gaan naar Antwerpen en ik ben daar niet zo echt bekend, kun je terug op aarde klikken en dan krijg je hier automatisch een hele hoop mogelijkheden te zien. En dan kun je bijvoorbeeld zeggen van we klikken hierop en dan kun je hier volledig ronddraaien. Street View zit volledig geïntegreerd in de nieuwe Google Maps. En eigenlijk is vooral de bedoeling om alles zo intuïtief mogelijk in de balk te verschijnen. Je typt iets in, er zijn automatisch verschillende opties die je kunt toepassen. Nu is het aan jullie. Doe gerust enkele opzoekingen. Je zal er snel achter komen dat deze nieuwe versie van Google Maps een stuk intuïtiever is en vooral een stuk overzichtelijker, omdat deze keer de kaart over het hele scherm weergegeven wordt. Experimenteer wat, speel eventueel wat met de instellingen en mocht je toch om een of andere reden nog niet helemaal overtuigd zijn, dan kun je toch nog steeds naar de klassieke versie van Google Maps teruggaan.